Welkom tot het Bierspel met pastoor John Leuven. Jonathan wie een voerder wat in zijn zeer leuven uit. Jonathan zijn arbeid wie in Mississippi, die den groten rief wo de scheepteling voor en dan boven is een brei, wo de zuurgeber voort. En zijn arbeid wie jeder dag, wanneer een zuurgeheim, dan zeg je merken dat de brei gelijk weer, wanneer een scheepteling durchfuhr, dan zeg je merken dat de brei abgehoben wordt en dat het scheepteling hier durch kann. Dus een dag nimmt Jonathan zijn Seen met naar de arbeid en ze hadden een zeer goede tijd. Ze zaten door, vertaald, hadden een goede tijd. Opeens komt een schep voorbij en Jonathan gaat en heeft de brei op. Hij verjaart de brei erop te lopen. Wat hij opeens gaat, de zucht komt en dan valt hem dat bij dat de brei is opgehoben. Hij rent schwindend door, wo hij iemand aan den Schwengel rieten, dat de brei zich raufloten dat de zucht even kan. En wenn ze krank wel aan den Schwengel rieten, dan zit hij dort, dat zien sehen, wat hij zei leuven dat is door raufgefallen. En de lichte wing en is krank bij de treden, wo het zo draaien dat, wo de brei rauflaat. Jonathan, met een seconde had het voor je entschieden, wat wil ik doen? Wil ik mijn sehen, wat ik zo leuven doe, door loten bij de treden te dood komen? Wil ik een hand geven als een opfer, dat al die mensen op den zucht gaan geraakt worden, wat er voorbij voeren? Oder wil ik mijn sehen raden, wat ik zo leuven doe, en wil ik de mensen loten door den rief en die joden? Hij entscheidt in een seconde, en hij entscheidt den Schwengel te tragen. Hij tragt den Schwengel, en zit was hij nooit sehen, te dood komt. Was hij nooit sehen, dat Leben geeft, dat al die mensen op den zucht gemütlich gaan voorbij voeren. Wenn die mensen er voorbij voeren, wenn die zucht er voorbij voert, die kicken alle, zes wo gaan, die loten het schön gaan, die lachen, aber keiner kann mit sich an, was hier uns passiert ist. Dat ein Jung hat sein Leben gegeben, dat sie leben kann. Dat ein Vater hat sein Sehen abgegeben, dat sie leben kann. Lieber Freund, Johannes Kapitel 3, Vers 16 sagt, dort wird Jesus deut für dich und für mich. Jesus kommt vom Himmel rauf, nur diese Welt, zum für dich und für mich sterben. Dat wir nicht brücken rauf vor in der Hall nehmen. Er hat sein Leben gegeben, dat du und ich leben können. Lieber Freund, in dieser Werk, wo es Stille Freitag ist, wo wir meist bei Ostern sind, wenn wir daran denken, was Jesus getan hat, und wenn wir nicht vergessen, was er für uns getan hat, wenn wir nicht gleichzeitig durch ein Leben fahren, und so was nichts passiert ist, wenn wir Jesus Dankeschön sagen, wenn wir uns Leben anstellen für Jesus, und wenn wir nicht dort tun, was die Menschen deuten, was auf diesen Zug vorbeigehen, und die fuhren durch ein Leben und tun denken, wo gerastlich bei diesem Futter deut. Uns Futter im Himmel hat sie 90 Sehen gegeben für die und für mich.